Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hilkema en Haima. Goedemiddag bij de fjouwer van het IFK's kampioenschap Scoot Siciliën. Je hoort op een slettermar en dat werd eruit zoeien. Mijn naam is Koos Willing en we zullen muziekje. Ik together mooi Elke Dijkstra. Hij had het Omroep Friesland er nu weer aan, dus Elke de beste klaar voor, hè? We zijn er helemaal klaar voor. Prachtige omstandigheden op het wetterrek. We beginnen erom vregen. We beginnen erom vregen en eindelijk. Dit zijn wat eerlijkere omstandigheden. Een mooie oostenwien en hij is een krachtje of 3 fjouwer. We zitten op minder dan 15 seconden. Marijn Alstoren lijkt het hier een mooie vrije positie te hebben. En daar is het startschot. En we jaren weer geen toeter of horen. En het blijkt dat iedereen goed voor het is. En gelijk al mooi voor het jaren. Makkem en Marijn Alstoren zitten hier gelijk al mooi te startblokken. Heeg waai. Ik de Uten thuis komt hier heel mooi waai. Kiest hij ervoor om gelijk hoe start te gaan? Ja, die draait gelijk voort. Dus hij toch mooi boven de oren laai. Ken die op die toestag? De snitsers, de ongeveerders van het klassement op stuit. Wol wat letter voort, maar wol heel mooi heeg. Gaan we door Arnold Venema, maar de zeil en rust. SN in het Grutzeil. En dat is het toch. Krees, mooi de start. Ja, nee, zeker. Geen valse startnota. Dat is vooral maar het lichte waar. Dan wil je nog wel eens wat te betieten doorheen drillen. Maar deze komen mooi heeg voort. Wils ik de eeltje al kiest voor een stuurboordslag. Liek als de makkemers. En nou eens even Sjen, want er onderin startte de jonge Jasper. Die maken de slag helemaal onderin. En de KL Marijn Alstoren helemaal bovenin. Dan ben wij benijd wat een goede eind van de baan weer. Dan kun je nog zo volle verstaan van Scoot Siciliën of Siciliën in het algemeen. Maar staat er nou hier, hè? In de kiest de hele oren richting. Als het op het wetter best, want wij zitten achter een monitor, maar als het op het wetter best, kerst dan Sjen van dat is het beste? Of dan kerst voor de wedstrijd dan ziels die baan wat al, want het is die startlijn die met heeks op een wien lezen, ja. Dan is hij goed. En dan haal je de scoort wat in de midden, of je ziet hem beide keer heeg on en dan zie je wel welke kant krijgt een beetje voordeliger of minder voordelig leidt. Vrouwtje Meijer, tegenwoordig Ozinga, mag ik zeggen, is als eerste om de bovenste tonnen. En dat is voor hun een hele mooie opstekker. En daarachter had Sikke Heerschop, ja, die komt toch, die leidt op bakboord, dus die hoeft nou net meer te vrezen. Die is in het gat doken. Zij luidt er mooi uit, de jonge Jasper. Ja. Want dit hele veld, dat mag nog om die tonnen heen. Hè. Het is er even spits worden. Adolf Venema. Zeker hebben we er nog tussen te zetten. Krijgt hij op die gang, komt hij er om die boei heen. Nou, draaien onder die turen. Dat is, liek het mij heel lastig hier. Maar ze hadden gong nog. En voor het eerst liep het toch dat ze dat redden hier om die tonnen heen te komen. De Fok, ja, zie. Dat is een hele keurige manoeuvre van Arnold Venema. Een bewaarde manoeuvre. Maar dit ploegje zit heel dicht bij elkaar. En dan kom je nou wel om die boei heen, maar dan gaat alles hoe je heen. En dan is het maar hopen dat je nog boord om moet lezen bij het volgende merkteken. Wietse Heerschop beziekt het hetzelfde. Had die nog een afgang. Dat liep het wel heel dreig te worden, ja. Want voor de duidelijkheid, ze moeten de tonnen net eruit zien. En dat liet je ze nou vol of nou, we sjorren er nog steeds terug in. Ja. Nou.
dat wie heel krap. We koeren het gewoon net zien. Maar als hem net rekken had, dan wie het een kunstwerkje. En we sjuggen ik al wat protestvlagen. Wietse Heerskop had jij er al een actie in en daar hing het een rede protestvlagen. Bij wij ik benijd zien welk scootje dat is. En waar sluit je de riegen? Waar hebben we nog net gewoon? Hoe heet het? De Ora et Labora hebben we nog net gewoon. Die het in het begin zo mooi dier. En hebben we de 3 gebroeders wel gewoon. Die zit ik in de achterruim, denk ik. De winnaar van Juster. De Ut en Thuis zit je erachter. Ja. Een hele grote middengroep. De wat loopt Tony Brundel. Die stiert ik nog mooi in het kampioenschap. Maar die... Daarvoor zit Makkem. Dit is ik weer. Ja, en draait deze hem dan tussen. Even zien waar dit is. Want dat is ik een linker manoeuvre. Wietse Heerskop, dacht ik. Nou, die had geen bruin scootje. Nee, daarachter. Oh, ken dit al eer. Dit is Jeroen de Vos met de eeltje. Die vindt krijgen al romte. Wils Wietse Heerskop. Der helemaal boeten de baan moest om. En daar, helemaal daarachterin vinden we de Ora et Labora met Sietse Broersma. Maar Jirre kent nog een soort verhorie. En dan hebben we de laatste nog. Ja, de winnaar van Juster helemaal achterin. Ja, Arend Wisse de Boer. De jonge Jasper, vrouwtje Ozinga, jit al met een behoorlijke voorsprong op Wai, naar de eerste onderwinse boei. Zij had een heel mooi slagje geliekel maken vanuit die start Wai. Ja, toen was ik bang voor dat ze misschien te betied weer, hè? Omdat ze dus... Ja, zij leiden zo over de lijn. We konden net de onderste boeisje in, maar zij siert op het schot al heel mooi op een lijn, op snelheid. En het is natuurlijk een razendsnel scootje, want Hoyt Siep is je natuurlijk al... Dat meer een 6 of zo vijf keer kampioen, ja. 5 keer kampioen mooi West. En ik vrouwtje had er al heel vaak heel dichtje onder zitten. En wat zou het dus mooi wezen om een eerste vrouwelijke skipper als kampioen in het scootjesiel te gaan. En het moet duidelijk wezen dat zij dit waar volle lever had als dat stille waar van de vak in de dagen. Ja, zij is daar net mooi gelok uitkwam. En het 12e en 10e. Voor de vrouw die het vrienden hier Trellewaard in de ijs staan. Even de spierbal broeken. Hier, Sikke Heerskop. Dat ik een hele mooie slag. Die komt er mooi bij. Wien we nog even benauwd dat hij voor een heel skip een weekend moest. Hij liet het hier het tweede plak in te nemen. Lucas Bauma zit er ik mooi bij. En het Zwarte Wief. Ja, Hofstee komen hier mooi al wat romte om deze boei heen. Walter de Vries. Op zijn thuiswetter zou ik eens een keer mooi wijzen voor hem. Om weer eens wat chant te letten. Marijn Alsthoorn. En hier hebben we alweer een toetje. Gele Tadema. Met voorrang Jan aan de Snitsers. En dat gaat nog maar krijg goed. Lid hij het gotje, want ja, zij kennen ertussen. En je probeert er nog een tussen te pikken. Ken dat? Snitsers horen het got dicht. Zij hebben geen voorrang. Ze matten erachter del. En is er dan nog genoeg romte? Ja, het kan al hier op de centimeter hier.
Dit is Jeroen de Vos. Juster, ik heel ongelukkig bij de finish. Hij is er zelfs net eens helemaal trofest. En dan maakt dat reglementair. Je moet hem in een deel van het skip over de finish in. En daarna maak je dat wel weer onder het zakje. Want dat liep even zo dat dat onreglementair was. Maar hij is net eens met het hele skip door de finishlijn west. Nou, hier zeggen we dat de royale voorsprong van vrouwtje Ozinga al aardig voort is. Want hier met het zwarte wief er wel achter Del. Maar ze moeten al knikkend erachter Deltje. En ze reageren direct hier. Want bij de volgende ronding willen zij nog boven hun lezen. Want straks komt het zwarte wief op bakboord. Die doet je gewoon weer een onval op het eerste plak. Ja, dan is je voorsprong als sneeuw voor de zon verdwenen heel snel. Die mannen zielen er toch geweldig terug hier. Van het zwarte wief uit de tienje. Hebben ze grif. Want meer dan 4 wedstrijden komen deze weken. Ze hadden zijn aanloker al behoorlijk te pakken. Want dat weer de wedstrijd op Starum. Want we hadden ze 15e. Dus voor de eerste. En juist er dus te wadden. Dit is de Pier. Lucas Bauma. Dus hebben we Jorwet. En elke ik denk als ik gelijk haast dat vrouwtje Ozinga maar de jonge Jasper toch wat plakken verspielt. Ja, zeker. En net alleen nog aan het zwarte wief. Lucas Bauma zit er nou ik al boven. Dan had ze het scootje toch net erg goed onder praat. Ja, het zwarte wief zit er nog voor. Maar het is Lucas Bauma die hier een prachtige slag maakt. En die wil ik wel eens even wat oors. Want die hier juster ik een minnedai. Nou ja, juster ieder middag. Juster kan weer aardig weer wat er vierde. Maar dit is de top 3 nou. Bij de Boppetse Tonnen. Jaap Hofstee. Lucas Bauma en vrouwtje Ozinga. Dan zie je die tonnen heel lang voorbij. Ik bedoel, nou is er een god zitten. Ja, we zien ook een vrouwtje nog niet meer, die jonge Jasper. Maar kun je dan ook vallen lid? Dan denk je van, dan ging ik. Doe ik in dat god? Ja, als de romte is wel, maar het is nou heel link met shuffleskippen om je heen. Besjug ik dat het je net jip is. De zwudden binnen aardig omheen. Dat zijn wel hele linker manoeuvres hier. En dat is zeker Heerschop. Die drukt hem er wel tussen. En dat zo betekent dat er van 2 naar 1 gaat. Kan jij dat zijn? Vlinier hier de winnaar op een maar. Nou, hij drukte me net eens tussen. Nee. Hij had gewoon een heel groot gat. Ja. Zeker Heerschop komt hier prachtig. En Sibo moet hier ik nog ergens zitten. Ja, en die drukte me wel tussen. Had die genoeg ruimte om het gatje te vinden. Om hier heel mooi voor te komen. Daar gaat ze toch een mooie slag maken hier. Bis zij op die toestag. Ja, hier, dat doet ze keurig. Alle ruimte. Er is gelijk al een mooie skifting. Nou, dan hebben we de nummers 1 tot en met 3 nou om de boeien in hem. En hier zijn nog meer scootjes die hem ertussen terug hebben. Dit is waarschijnlijk Walter de Vries. Ja. Mooi boven hem.
Lucas Bauma. Marijn Alstoren. Lucas Bauma is denk ik als vierde om de boei heen. En dan vreemd me al werd de jonge Jasper dan is. Zou die dan ook weer voorzitten? Die Matter gaat toch voorzitten, zo in je zezen, want oors is het wel. Gele Tadema, hoe stuurboord, vindt hij het gat? Want je komt nou een soort gang ongeveer. Dan hebben we de jonge Jasper. Waar zitten die nou? Maar we even onder natuur zijn. Nee, die ben helemaal oorzakken. Ze binnen, ja, ik schat als die een zande achtste plak. Wat had die een minder slag maken? Wat is daar aan de hand? Ja, dat verhaal hier juist er mooi makkelijk, hè? En Jerre drukt er nog in tussen Wietse Heerskop. Had die dan nog genoeg ruimte? Hier, we sjuggen de Lietse Lies. Nee, die had ik een protest. En had die dan het protestje in elkaar? Dit liep het en Jerre liep het in. Ja, is dit de Utentus die... ja, dit is de Utentus die mooi een opzetter boven de tonnen gaat. Komt dit al hier goed? Nee. Dit is duidelijk. Jerre moet nog een rondje draait worden. Florian Zwart tot nou net een gelukkig kampioenschap. En dat stralen ze ik al een beetje uit. Je willen ze graag naar voren en dan doe je wel eens dingen. Net als mij wie het duidelijk dat hij dat je nog eens ziet. Ja. Maar ja, soms die 5 centimeter kun je krijgt niet zien. Maar we zullen het zo zien. Ze moeten bij de eerste de beste gelegenheid een rondje draaien en dat kennen ze nou nog net. Ze ziet er vol erop, krijgen we terug van onze boot die bij de boei ziet. Dus de Utentus zal straks even een rondje draaien met hem. En dan weer dit toch een hele spannende boeironding. Waar we constateren kennen dat in dit kruisrak de jonge Jasper een heel soort plakken verlen had. Maar het is Sikke Heerskop die alweer op de onderboei aankoerst en zijn skip de sporen niet houdt. Het grote, machtige piepsterscootje. Het is een piepster, maar het had toch hele oren kenmerken als bijvoorbeeld de jonge Jasper en de Lietse Lies. Maar hij scheen toch op de piep bij Rode Bouw te wezen. En gaat er mooi een aardige gong van terug. De KL. Marijn Alsthoorn, de Emanuel. De winnaar dus op de eerste dag. En de promovendus, ik al eens een keer kampioen West, Walter de Vries. Goede verwachting. En dit is de Ora et Labora van Sietse Broersma. Thuishaven Heeg. Juster dus op zijn eigen wetter aan het zielen. En het water door een 8e plak. De bidders weer onderwijs naar de bovenste tonnen. Dan heb ik wat meer zicht op de posities. Want ze delen naar Zuid daaronder. Werd het hek hier besteed, werd je een tonnen kiezen maaien. Dan is het van een monitor net altijd lieke goed te zien. Maar dat kan haast bij de bovenste tonnen wel weer goed maatje. En het plaats weer mooi, het is goed geen dreeuwen, het is goed echt zielen.
We schreeuwen weer op. Sikke heerschop. Maar de wilde witse. Zet elke dan zo mooi uit. Een piepster scootje. Jontje 102. Bouw hier. En hier die krijgt boven de 20 meter zit. 20 meter en 50 centimeter. De Britten heel belangrijk elke. 3 meter 84. Ja, die ene houdt meer van een wat een sneller skip. Maar persoonlijk vind ik een breed skip. Je hebt wat meer draagkracht, zoals het heet. Wat meer stabiliteit. Het is natuurlijk het skip van Lucas Bouw, maar ik een breed skip. Dus ik hoor altijd wel van brede skippen. Te snel, binnen net echt winners. Maar daar zou Tony Brundle natuurlijk weer wat oors van. Want dat is wel weer een sneller skip. Ja. Het gaat natuurlijk met omstandigheden te maken zien. Lichter waar. Dan is een smelskipje wat meer in het voordeel. Ja, want hier hebben we de KL alweer. Ja. En is die ik al Lucas Bouma voorbij? Ik denk het al. Ik denk dat het de nummer 3 is. Een Sikke Heerschop is om een tonnen. En Jaap Hofstee. Ja. En dan komt de KL. Marijn Alsthoorn. En waar is Lucas Bouma dan? Die komt ter persoon. Ja. Die had een minderslag maken. En wat die zit hier de goede verwachting van Sleert. Ik op zijn thuiswetter er nog tussen kroepen. Wat een prachtige wedstrijd. Dus omstandigheden ideaal. Ik voor de meesten prachtig mooi waar. Maar wat een verschillen iedere keer in het kruisraken. En dat maakt het een wedstrijd mooi. En eindelijk eens een keer werk voor de Schoorteman. Want die hebben het ontnauwd dan net al te dreig gewoon. Rotterdam, Stielers thuishaven van Sikke Heerschop. Het is een Fries. Van oorsprong een Fries. Maar ben het al jaren in Rotterdam. En dan wist ik wat er docht. Nou, ik weet nou net meer wat er al hier doet, maar hij had vroeger een rondvaartbedrijf, of Spido heet dat leeuw, in de Rotterdamse haven had er al aan. En hij zit nou in al hier investeringsdingen. Juist. En daar borg het er waarschijnlijk goed mee, want ik leeuw dat er 4 of 5 scootjes in deze IFK's varen had. Dus een groot leefhouder. Ja, dit week de man dit maar de scootjes naar Amerika gaan, hè? Om het vrijheidsbeeld in de ziel is. Maar ja, wat weet 400 hier, Friesland, Amerika zoiets? Ja, die binden onder het vrijheidsstrofbeeld en dus collega Freek Wijma weer er ook nog bij. Ja. Dus mooie ervaring. Maar Joert Biv op sleet. En daar doet het heel goed. De loet eruit. Goed om te denken dat je op 10 niet onder hem binnen. Want dat blok van die, wat onder die fok hing, dat is een grutzwier ding. En dat kan gevaarlijk in de weg zwiepen. En daar, als je dat in de hollow krijgt, wat al menig hier gebeurd is. Dat maakt het raar werk. Dan is het einde IFK 2000 Zandje, neem ik aan. Dat kan samen wezen. Ja, het klassement kon er naar Joert wel eens heel uitzien. Want de nummer 1, de Zeldenrust, de leider loopt helemaal achterom. Dat geldt ik voor de Orat Labora, de nummer 2. De Lietse Lies loopt er nog wel een paar plakjes voor, maar ik achterin. Dan hebben we nummer 4 rond Nauta, de 3 gebroeders, en die sjuggen we hier. Loopt ik achter in het veld. De Ilkje zit wat in de middenboord. Het dwarpje is er maar wel wat meer naar voren. Ja. Maar dan zal het Zwarte Wief, wat nou op een zandenplek loopt, en de Emanuel van Lemmer, van, die zullen Marijn Olsthoorn en Jaap Hofstee van het Zwarte Wief, zoals ik al zei, zullen een hele sprong maken in het klassement. En zullen samen eens de kop oornemen kennen. Dat zijn we hier, maar er zit hier maar bij vanzelf. Wij weten nog net de uitspraken, naar aanleiding van de protesten van Juster Allière. Nou ja, en ik denk dat de protestcommissie goed aan net te vervelen, want er ben nog Joert ik weer reden vlaggen. Nou, in je voordeel ben Joert mooi op dit kleer. Juster weer het, nou ja, het is een size, hè.
Ze plaatsen het scootje er mooi boppen. Zo zit Jaap Hofstee mooi opsluiten. En kan hem op deze manier nooit voorbij, maar misschien op snelheid inrennen. Want ja, bij beide zit de gonger aardig in. En dat is mooi. Ja, dit is zeil weer een 10, zoals het tegenwoordig dan altijd jong wordt. Want ik geen hele rare poesters. We zien het ik. Het is mooi constant. Maar het lijkt dat het 10ste scootje toch een aantal graden hoger kan dan Sikke Heerskop. Maar dit zijn de koprenners. En waar is het achterveld? Die komt er aan. En is dat dan de streetbar alweer? Maar je boppenin zit nog weer in. En dat is waarschijnlijk Marijn Alstoren. Die komt er ik prachtig aan. Al is dit een behoorlijk inzoomd beeld. Dus het god kan groter wezen dan het lijkt. Vertekent wel heel bot. Maar die liet het ik de aansluiting te krijgen bij deze twee mannen. Nou, die maakt eigenlijk nog een slagje erbaan. Ja, die maakt nog 2 keer en deze maakt er nog 1 keer woensdag. En daar is de boei. En dan zal voor de 2e keer Sikke Heerskop deze als eerste ronde. Keurig teamwork. Loertel kleerlezen. Ken hij dit rakje nog even. Dat is een heel kwad rakje. In op een delbaan. Om de hele wien om de Vaderwiense scootjes wat bij de kruisende scootjes waai te houden. En dan is dat kotje toch nog wat groter dan we dachten. Dat weer toch een behoorlijk inzoombeeld. En het zwarte wief. Dit keer als tweede om de bovenste boei. Dan boord om boord zo'n beetje Lucas Bouma en Gerard Tadema. En dan is toch Lucas Bouma een beetje oorzakken. Waar zit er meer bij? Is dat de jonge Jasper, denk ik. Hier wordt het even heel druk. Dit is een vrij grote groep bij elkaar. Hier hebben we Tony Brundel, nevens mij. Die alweer een aardig handje naar voren te komen is. Tom Brundel. Maar ja, je draait wel maar een hele ploeg eromheen, hè. En waar van de scootjes achterin kan daar wat naar voren komen. Voor het eerst lijkt het je toch aardig iedereen op zijn plakje te blijven. Het gedikste scootje zit achter de Makkemers. En daar zit de Ilkje
En die zit voor Lucas Bouma, of achter Lucas Bouma en Gele Tadema. En dan is de jonge Jasper toch wel weer een mooi handje. Nu voor te gang, want die ziet nog achter Walter de Vries. Die zet de onval weer een beetje in. Nooit een hele mooie start. Daarna een ongelukkig eerste kruisrak. Zielt hij nou op een 5e plakje hakkert hij deze een beetje. Ja. En dit is net de harp van onze organisatie van Iris Kroes. Maar de vlaggenlijntjes van het startschip. En daar komt Sikke Heerskop al op onvaren. Het lijkt het zuiver wel dat de wind een beetje aangenomen is. Het gaat alweer wat rustiger en trager. Er waren het net als eerder, maar ik dacht het al. Ik denk het kon wel wat minder worden. Marijn Elsthoorn. Achter Jaap Hofsteeon. Daaronder die Oppendelbaan onderin. En dat betekent dat Sikke Heerskop de leider de orenkant keersen had. Dit is Walter de Vries. Met een goede verwachting. Dit is de jonge Jasper, mooi vrouwtje Ozinga. Die kiest dezelfde kant als Sikke Heerskop. Arend Wisse de Boer. Die grijpt nou. En die kan voor het eerst ik nog net dat Jan Litten wat rusten die. En dat bloedt natuurlijk heel dreig om de verklaring. Ja, maar het zo goed ja. En Joet. Nou, aan de andere kant, ja, dat is toch die start. En juist dan natuurlijk ik hoor die vlaagjes, maar aan de andere kant zei dat ik wat over de liekweerigheid van de skippen. Daar stond net even dat er in je skip bij is dat, och nou, als je wat minder start, samen even een peerslagen terug het hele veld in de komt. Dat is hier absoluut niet onhandig. We hebben alle scootjes wel gaan die al achterin zitten en Ja. net niet voor komen hoe die nou voorin zitten en gewoon dat plakje horen kennen. En dat jou toch een mooi beeld dat de zeilformule zoals die nou bij de IFKS invierd is, of al een jaar of 2 onderhand is, prima uitpakt. En is hier het zwarte wie voor Sikke Heerskopdel. Ja. De tiensters Jaap Hofstee kruist hier over stuurboord al voor Sikke Heerskopdel. Die had een betere slag maken en had straks bakboord. Dus die docht hier een hele mooie slag. Kijk het juster, hè? Deze keer zeker de onder in de hekken zoals het de daan, Ja. de linkertonnen. Ja, en dan had Sikke Heerskop toch het zwarte wief loslitten. Ze zijn net mooi spiegelen. En zoals dat dan hiet, gewoon dezelfde slag ingaan als de oor. En ja, wie dat verstandig? Nou ja, dat weten ik nog orenscootjes die op het venkentouw zitten. Zoals Marijn Elsthoorn. Die zit er ik nog bij. Krijgen we dan toch nog weer een zinderende finish. Nou keert Sikke Heerskop woensdag. Opwaaien naar de finish niet meer wonen. Dan had het zwarte wief correct op tijd zien dreun uitdeelt om Sikke Heerskop. Ze binnen natuurlijk nog net.
Maar hij liet het gelijk al een aantal scheepslengten te pakken hier. Maar het Zwarte Wief, draaide net mooi. Zeker heerschap mooi. Dus ze lieten elkaar helemaal los. En vaak in een finale zie je toch dat ze beziek je de boppen te draaien. Jaap Hofstee. Zwarte Wief. Had heel wat tonnen in dit schip. En dan net in yield, maar in gewicht innemen matten. Omdat het schip te licht weer volgens de formule. Maar hij had er geen les van. En dat ziet liever vliegen die rekkeltje. We begon Mangli op staren, maar 15 de plak. Juist op tweede. Het kan ooit net misgaan, hè? We zullen de klop in op het roef al beginnen. Deze ze binnen nog rustig. De winst is binnen voor het Zwarte Wief. Mooi skipper Jaap Hofstee van de 10e. Mooi hè? Dus even spannend tot het laatste horen, dus nee, maar hartstikke mooi. Ja, je mag echt in dat laatste cruiseraak het verschil maken. Wat wie de tactiek daar? Nou, we vonden wel dat we hem goed hingen. En hun gingen wel goed echt door de midden gaan. Maar soms gingen we hem krijg wat beter en dat wisten we wel. En dan moesten even een keer goed vallen. En de laatste keer ging dat zo. Dus ik ben hartstikke blij. Maar we zeggen maar, we heel wat eerder staan dan wordt het net. Die gaan de KL wel schoen, dus die is de tactiek een beetje. Dus vlak voor de tonnen dat we aansturen konden, gingen we erheen. Dus dat we wel, een goede slag geweest. Opnoemeringen Joet. Het Zwarte Wief uit de 10e met Jaap Hofstee. Nummer 2 Sikke Heerskop met de Wilde Witse. En op het derde plak de KL Marijn Olstoorn uit Lemmer. Op het laatste plak nummer 16 de Utentuus van Florian Zwart. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Hielkema en Haima.